Ondernemers meidje haar een zwagen hoe de bereikbaarheid van de Westerheen. Neffens haar binnen de plannen voor de werinrichting van de vaarstritten net gunstig voor het transport van en naar de bedrouwen. Zo wordt een paard over het jaren naar een 30 kilometer zone. De gemeente moet er wel voor zorg dragen dat alle bedrijven hun aanvoer wel houden. En wie ha ik een paar keer in het jaar hebben we soms wel breedte transport. En dan praat je vrachten tot 4 meter breed, 4 een hele meter breed. Maar dat moet dus aan echt toch een 30 kilometer zone. Nou, ik vind dat echt de omgekeerde wereld. Dat zo'n transport toch een wenweek moet. De werkzaamheden onder de vaarstritten starten naar verwachting dit jaar. Dat schijnt toch wel een jaar hier te worden. Dus ja, dat betekent dat bedrijven op een andere manier bereikbaar zijn, maar dat zie je net langer kennen. Om de vaarstritten te ontlijsten leidt er al tientallen jaren een plan voor een roenwei. Zo vertelt De Roos, die de lokale ondernemers in de Westerheen vertegenwoordigt. Er is eigenlijk maar één optie voor een roenwei en dat is bij deze rotonde zo richting de Mieren. En dan zoest ik op die manier het verkeer uit het dorp halen. Wat zo'n beter alternatief is in FSO? Ja, dat is het omdraaien dan. Van een eerste rondwijmaatje en dan de vastrit afwaarderen. Alleen ja, er spelen meer dingen mee. Het riool is meer van de vastrit, dus de vastrit moet aanpakt worden. Dat de gemeente zei van het lange transport, dat kan gewoon in die hal komen, maar er is een alternatief. Ja. Ik zei het maar wat, uit Wissel, dan moeten we gewoon daar een beetje om denken in dat hier. Dan zal dat ook wel afrennen. Maar ja, daarna, ja, de vastrit had het al hier afwaardeerd, het wordt al hier 30 kilometer zone op de mijn deel en het wordt versmelt. En ja, het transport dan daar.